200 nieuwe Hyundai i20-wagens heeft het Wit-Gele Kruis Limburg aangeschaft. Het is een heel proces geweest. We zijn eigenlijk meer dan een jaar geleden begonnen met eigenlijk een marktonderzoek. Zoals we bij al onze producten, bij alle leveranciers om de zoveel tijd eens controleren wat is er op de markt, hoe zit de prijs, hoe zit de kwaliteit. En we hebben dat project een jaar geleden begonnen. En hebben heel veel wagens bekeken, hebben heel veel testen gedaan. En Hyundai kwam daar toen als sterkste merk uit voor ons toch. Op dit moment gaat het voor 2013 over een 200-tal wagens die we gaan vernieuwen. Fords eigenlijk die uit dienst gaan en vervangen worden door nieuwe Hyundai's. De bekende Ford Fiesta's zijn 8 jaar oud en aan vervanging toe. De sluiting van de fabriek Genk had er totaal niks mee te maken met de keuze naar Hyundai of niet. Zoals ik eerder al zei, zijn we een jaar geleden begonnen met marktonderzoek en hebben we alles getest en gekeken. En is het eerder een toevalligheid dat het rond dezelfde periode is. Het Limburgse Wit-Gele Kruis investeert dit jaar €250.000 in de vernieuwing van een deel van het wagenpark en bedongt bij Hyundai een garantie van maar liefst 6 jaar. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.